Het laatste kwart wordt van de middag pas aanleveren, maar in de keuken staan de pan al op het vuur. Wat bist er een maatje? Friese mosterdsoep met Friese mosterd en we doen nog een stukje Friese worst in. In de zeel worden de laatste puntjes op de i zet. Dit restaurant zet dus een paddenstoel uit de groen en is aanstek samen weer voort. 2 weken en dan zoveel mogelijk mensen die zoveel mogelijk geld uitgeven. Precies, dat is wel de bedoeling. En dan hopen dat wij ook alles goed gedaan hebben, zodat er zoveel mogelijk naar het goede doel kan. Maar de opbrengst worden wettenverzenningsbouwd bij een squal in Burundi. Maar voor het Safir is, moet er nog heel wat ponsjes eten zien worden. Door studenten die het beneden binnen als chef-kok. Ik heb een passie voor koken, dus ik dacht van dit is het ideale moment om dat uit te voeren. En elke avond 30 tot 50 man, dat zie je wel zitten. Ja, dat lijkt me wel zo'n hele uitdaging, maar ik ga ervoor. En ik hoop dat het allemaal goed gaat. Wat is het spannendst? Ik denk dat als de menus binnenkomen en iedereen moet dan gaan bakken en zo. Op dat moment lijkt me wel echt heel spannend. Dat alles wel goed komt, op tijd op het bord komt en dat er niet bestellingen achter gaan lopen. De Hapitaria sluit op 1 april alweer. Dus wil je dat Frieske mosterd zelfs prouwen, dan moet je er gauw bij wezen.